Hege golven troch de Huddewien van de Montbetiet zorgen ervoor dat de deelnemers aan de triathlon de Friesman gelijk vol aan de bak moesten. Er wienen in het wetter al 5 uitvallers. Het is een tegensfeer-editie. Het waait als het regent. Maar het zwemmen hebben dikke golven aan. Dan krijgt hele isolatie aan. Er zit een flinke deining erin. Dus de deelnemers spreken altijd van een zeer sfeer-editie. En dan stappen de deelnemers op een fiets voor een tocht van 180 kilometer. Ek hier spelen de Wien haar patten. Er staat veel meer wind van vorig jaar. Ik zit hier voor Niels Vunderink. Dat is voor hem zijn eerste keer. En hoe doet het? Ja, best wel goed. Hij lijkt op schema. Ja, Dan hebben we zware omstandigheden dit hier, of net? flinks voor je. Ja, dat is een pittige eerste keer zo. Ja, want hij maakt sure dat hij het zwier hier. Zwemmen wie het zwaarste onderdeel, maar dat had Roel heeft. Dus het komt nou wel goed, denk ik. De zwiere omstandigheden brengen extra risico's mee. Dan heb je natuurlijk meer risico op uitval, bijvoorbeeld bij het zwemmen. Nu was het water dan lekker, maar soms heb je edities waarin het water echt heel koud is. Dan heb je meer onderkoelingsverschijnselen. Ook bij het fietsen is het met name de wind natuurlijk die wat meer parten speelt. Dus dat kost toch wel veel energie. Dus dan moet je wel goed om een goede energie-intake denken. Dat soort dingen moet je rekening mee houden. Dus dan zijn mensen sneller uitgeput. Ja, klopt. Ja, dus je moet wel goed om je constant energie bijhouden. En dat is natuurlijk heel moeilijk bij zulke lange races. Omdat het gewoon echt moeilijk is om voldoende energie bij te houden. Temperatuur stop. De wind maakt het zwaar, met name het zwemmen. Ik denk dat iedereen goed van God los was na het zwemmen. Waar? Helemaal goed, thanks hè. De deelnemers hebben aan 10 uur de tijd om over de finish te gaan.